was de gewoonte om de noten onnodig uit te rekken, in de mond te draaien, te kauwen en door ettelijke verlagingen en verheffingen tussen de tanden en het gehemelte slangsgewijze henen te slingeren en te dwarrelen. Degenen die zich al te graag lieten horen, hanteerden een andere methode. Nadat ze met het zingen van een toon begonnen waren, ging de stem terstond met een soort van portement, een terts, een kwart, ja zelfs een kwint hoger. Zuiver of vals kwam er niet op aan en bleef daar meer of minder vast tot de volgende noot. Waarbij dan tevens de vocalen geheel van klank veranderden. De opene in scherpe en gierende overgingen. Alles natuurlijk zo sterk en hard mogelijk. Het duurde wel een halve regel voordat men wist in welke toon de voorzanger aanlanden zou. En dan beproefden schuchter enige stemmen al laveren dezelfde haven te bereiken. De manier van zingen was op de dorpen echter het slechtst. En in het bijzonder zijn de zeelieden in de zeedorpen bekend als grote liefhebbers van de psalmen met uitgerekte noten te zingen, of liever uit te brullen. Tot het schreeuwen zullen veel voorzangers het hun hebben bijgedragen. Het kwam voor dat vader en zoon zo tegen elkaar opzongen dat hun gezichten blauw werden en de aderen op hun hoofd zwollen. Voordat ze op de helft van het vers waren, was een adem op. Het beeld is duidelijk. Men schreeuwde en brulde, hoe harder, hoe mooier. Het wedstrijdkarakter in de gemeentezang was sinds Huygens nog niet verdwenen. En elke noot werd zo lang gezongen en uitgerekt tot de longen leeg waren en er adem voor een volgende noot gehaald moest worden. Het toontreffen was bijgevolg vergelijkbaar met schieten in volslagen duisternis. Was het raak, ja, dan had men geluk. Maar eigenlijk kwam het er niet op aan, als men maar gehoord werd. Een eigenaardigheid van de gemeentezang was voorts dat men zonder rust van regel tot regel voortging. De afstand tussen de regels was even groot als die tussen de tonen onderling. Calvijn, 1509 tot 1564, was ervan overtuigd dat zingen een onmisbaar onderdeel van de eredienst moest zijn. Hij heeft er net zo lang op gehamerd tot Nederland zong. Mijn mouten maar goed razen, want ook jette geleveren is net! Wat het zingen van de kerkgemeente in voorgaande eeuw betreft, kan vastgesteld worden dat er hard werd gezongen en zelfs geschreeuwd. Dit deed men in een zeer laag tempo. Dat het hierbij chaotisch toeging kwam in de eerste plaats, doordat het aantal tonen daarboven een woord of lettergreep gezongen werd, aanzienlijk groter was dan een afweek van de ingenoteerde noot. Daarnaast was de ritmische diversiteit vrijwel evenredig aan het aantal personen dat zong. Het schreeuwen heeft bevorderd, is op zich niet onaannemelijk. Psalmzinger raakte er geen trek. Componisten raakten enthousiast en begonnen psalmmelodieën te schrijven. Te veel melodieën, een wildgroei aan melodieën. De zingende gemeente kon die hoeveelheid niet verwerken. Niet verwerken! Constantijn Want in dit langzame zingen moeten wij met twee of de drie versen afbreken. Afbreken! Want ons al te langzame zingen maken tegelijk een walging en een verdriet. Want al te langzaam zingen is zeer hinderlijk tot aandacht. Vermits meer vreemder gedachten invallen als in ras zingen. Zo ras!
ontwaken wij tot deze veranderingen lichtelijk. De natuur zal zelf leren. De jeugd in de scholen tot ras zingen gewennen. Het orgel rasgaande onder het zingen zal ook een bekwaam en een bewegelijk middel zien. Nu zingt men doorgaans loom, lam, slepende. Gelijk een schip dat in de rivier tegen de stroom wordt opgetrokken. En gelijk Ovidius zegt... Pasuque incedit inerti. Incedit inerti. Dat is, hij houdt een deugdrecht tot verdriet van beiden. Van die zingen en die aanhoren. Men derf van ziel met tot ziel begint geluid te slaan. Of een ander moet eerst voorgaan. Zal de tiet meten door een slinger, zoals ik bij de geleerde Huygens heb gezien. Gemaakt van een fine draad van 30 duimen, waaraan men hangen zal een pistoolkogeltje wegende een lood. Het welk eens aangestoten zijnde, zo lang zal heen en weer gaan, dat men 3 of 4 psalmversen daarop uitzingen kan. Want. Die slinger zal veel langer duren als men meent. En ofschoon deszelfs slagen komen te verminderen in plaats, zo blijven echter dezelfde even lang het meten van de tiet, waarmee men dan naar wens de muziek verdelen kan, nemen we voor elke slag een witte noot met een staart, die men een halve maat noemt. Voor de gemeente dat ritmisch zingen uitgesloten was. Iedereen zong Jezus, tris, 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 van de gemeentezang was het zingen van verschillende berijmingen tegelijkertijd. Op een afstand kon het nog wel eens indruk maken, maar van dichtbij...
korte zingtand werd ingevoerd. Die noot. De eerste en laatste noot van die regel lang en middelnoten kort. Wie zich niet aan de nieuwe manier van zingen houdt, wordt beboet. De kerk verbiedt het achterna zingen. Een overtreding kost de eerste keer 20 gulden en de tweede keer kan men rekenen op een proces. Niet meer ademhalen in een woord van 2 of 3 letter geroepen! Paar uwe stemmen zacht en bescheiden met de gezangen die je worden aangeheven. En denk dan meer na op de zin der woorden die gij zingt dan op het geluid dat gij voortbrengt. Het hart doet hier alles af, niet de fraaiheid of het krachtige der stem. Zeer hinderlijk is het spontaan toevoegen van de tweede stem, die de kakofonie niet versterkt. En verder, het zogenaamde baszingen, secunderen, of nog dolle, er moet ook nog altijd op de noorstem bijkomen. Ook al heeft de organist nog zo verwijderde akkoorden in harmonieën van zijn wanluidende tonen onder zijn vingers. Beurtzang is ondoelmatig en geheel verwerpelijk. Ook voor de eredienst geldt dat God een God is van orde en niet van... De voorzangers moesten de juiste toon direct kunnen troffen en kennis van de toonsoorten hebben. Doris, hypodoris, frigis, hypofrigis, lidis, hypolidis, mixolidis. Hypolidis. Droevig, zuchtende en schrijende. Hypolidis. Ootmoedigheid, klagen, kermen. Hypolidis. Strekt tot genucht, vermakelijkheid of dartelheid. Ja. Sommigen kwamen tot de conclusie dat de zingende gemeente beter kon zwijgen.